Joen, het is toertje 27 november. Dit is Bient. Maar Joen on tafel, Hokker Flaters had de Frieske Marren maken in het dossier AZC Ries. Ziet ze Faber analyseert. En in Toppenhuizen wordt talent uit het eigen dorp inzet op de basiskwallen. En Klaas-Jan Visser vertelt hoe. En Elias Elgersma is een populaire artiest in Mexico, maar komt gewoon uit Tenaat. Ja, dit is een fragment van die band Yuko Yuko. De naam van die band, Yuko Yuko, is die echt een beetje uitzocht al met het eeg op de Mexicaanse merk? Nee, totaal niet. Mijn hond heet zo. Die hoen? Ja. Oh, echt weer? Ja, nou, azen er nog volle meer hoor. Eerst wat oors, de politiek. Want een zwittende wethouder, poer leelke inwoners en een burgemeester die het hem oorziedig gaat. Dat is wat een magnetioen in Ries oorspelen. Just de joen waar het in de commissievergadering van de gemeente de Frieske Marren wat meer duidelijk. Maar de inwoners van Ries weten eigenlijk nog altijd net wat haar te wachten staat. Ja, Sietse Faber, je bent bestuurskundige, oud politicus. Zullen we eerst even nog zien wat er oude Normandie al hier gebeurd is? Prima. De gemeente en het COA betreuren de gang van zaken en ook het feit dat er geen verdere informatie wordt gegeven. Dank u wel. Wij wonen hier. We zijn met z'n allen door een reis gezakt. Je staat helemaal perplex. Dit kan niet. We vragen al 7 weken om inspraak. Ook vanavond is er dus helemaal geen inspraak. Er is helemaal geen informatie. Het is werkelijk niet te filmen. Het is diep triest. Ja, dit weer oude momentje bij de informatiejoen. Een wethouder die het helemaal niks te melden heeft. En vooral het shot van de burgemeester ergens in de coulissen. Wat denk je als je dit zag? Nou ja, zo soort heb ik het nog nooit eten, moet ik zeggen. Die kwestie speelt nou al 2 maanden. We hebben het voorbeeld van Oranje in Midden-Drenthe. Daar had het de burgemeester trouwens de kop kosten. Er werden nog volle meer asielzoekers komen zoen. Er waren in Oranje 140 inwoners en er komen zo'n dan 1400 asielzoekers komen. Nou, dat is zelfs heel dol een wanverhouding. Maar dat je no pas dan de bevolking informeren willen, in rierplaatje willen, nou, dat is toch wel heel bijzonder. En dan op de jong zelfs, dat dan blijkt dat er nog in wet zijn wordt. Hoe zou je dat omschrijven willen? Als een wanvertoning? Ik vind dit heel klungelig. Klungelig? Ja. En de rol van de burgemeester? Nou ja, die ken ik net begrijpen. Die is al zo'n 2007 in de burgemeester geweest, in Dantemediel doe. En is nu waarnemend burgemeester in deze gemeente. Ik vreeg me ook hoe lezen de verhoudingen in het college van B&W. Want dit, in het college van burgemeester en wethouders. Want dan is het zo, dit is een ongelegenheid natuurlijk. Er zitten zoveel aspecten aan, dat ik vind dat het in de reden leidt dat een burgemeester de eerste wetvier is. Nou ja, dat is net gebeurd. En dan wordt het natuurlijk helemaal een vertoning dat de wethouder, de eerste loco dan, de heer Durks, de burgemeester daarachter in de zeel zit. En ik niet in te brengen het verder, ja, dat ken ik moeilijk dan hier achter die tafel zitten. Maar dan wie hij natuurlijk de eerste wethouder was, dat ken ik dus. Dus ja, ik vind het haast onvoorstelbaar. Ja, want de burgemeester zit er achter in de coulissen als een soort van bang hertje. Zit hij daar te auto wachten. Maar even wat oors, want de gemeente die kwam er eigenlijk te let achter dat ze de plan van het COA om daar 400 mensen asielzoekers te vestigen, dat ze dat keren koen. Daar kwamen ze te let achter. Dat is toch eigenlijk raar dat je dat als gemeente net weet, hè? Het is heel nuver. Dat is natuurlijk. En ik zeg nou correct, dat zijn wordt door de burgemeester. Dat men eerst zijn het, kom maar uit maar de ondernemer. Ja, wat hij dan nog in te brengen. Het gaat hier om het algemeen belang. En daar is de gemeente voor, daar is het gemeentebestuur voor. Dus die volgorde is heel apart. Ik moet trouwens zeggen, in Oranje krijg ze wel, kijk die parallel. Het ertoe leidt dat de plaatselijke ondernemer, ik ken hem toevallig, Henry van der Most. Die heeft daar minimaal 3 miljoen in de boezen stutsen voor een heel zieltogend vakantiepark. Dus ja, daar wordt zo'n ondernemer eerder voor natuurlijk zo vol mogelijk asielzoekers daar onder dak te brengen. Nee? Daar rinkelt de kassa. Dus het is een nuverval. Je zei niet kijkt in Oranje, maar dat Fabio het helje van daar had het de burgemeester uit de kop kosten. Ja. Zie je dat hier gebeuren?
Nou, dat weet ik niet, ja, want de heer Albers is natuurlijk waarnemer. Hè? Want 1 januari ik geloof, want 1 januari daar is hij waarnemer. Dan komt ik daar de Frieske namen van deze gemeente wordt dan actueel. Dus ja, ik weet net hoe lang die termijn rint. Dus als hij de ambitie heeft om daar nog beneemd te worden, dat weet ik net. Nee, want Manje had er eerst nog oerlist tussen het COA en de wethouder Durks. Maar toen kon ze het net eens worden, hè, want de gemeente zou letten van ja, het 250, COA woe eerst 400. Toen hadden ze besloten, op de Manje staan radiostilte. Nou ja, dan krijg je dus die wanvertoning die we niet echt zeggen bij die informatie. Achterna hier de wethouder überhaupt akkoord gaan met deze radiostilte? Nee, maar het wie ik heel nu, tenminste dat heb ik dan in de kranten lezen, dat hij net bereikbaar wie. Want 11 vrouwen tot die midden. Nou, hij is San Joen, en die staat er onder te komen, die zo wichtig is. Ik van de inwoners van de gemeente, van het dorp dan in bijzonder. Dat je dan net bereikbaar bent, maar dat een COA dan ik net contact opneemt met een oorcollegelid. Dat is toch ik heel nuver. Het is net te volgen, moet ik zeggen. Nee, het is eigenlijk helemaal net te volgen. Flater stapelt hem hier in deze situatie op. Je zou niet kijken al even de rol van de burgemeester Alberts, die wie niet kijkt in het Nijs, in Joert. Laten we even zien nog naar die reactie daarop. En wij maken de afweging, als je eerst eruit bent met de eigenaar, dan komen wij aan bod en dan gaan we zien of wij eruit komen. Nou, die fase zitten we nou en we zijn er nog net uit. Wij hebben die rol omgedraaid. En dat is wennen en iedereen is dat niet gewend en is daar enigszins door verbaasd. Maar ik denk dat dat de kern van de verwarring is. En verder niets. Ja, eerst de concrete plan van het COA oorwachtje en dan pas beslissen wij. Dat zei hij eigenlijk. Ja, en die dan maar de ondernemer, de plaatselijke ondernemer eens worden maat. En dan komen zij aan bod. Nou, dan ben je natuurlijk helemaal de regie kwijt. Dus dat is het kernpunt, denk ik. Ja. Wat betekent het nou allemaal al voor de positie van de wethouder, Dirk Durks? Nou, ik vind dat heel apart en nuver is. Het heeft iets autistisch, moet ik als zeggen. Maar ja, het is zeker een aparte gemeente zelfs. De enige in Nederland waar de grootste fractie bestaat uit de FNP en er ook nog een communist in de rie zit. Dus misschien had het wat te krijgen, maar ik weet het niet. Maar het is apart. Ja. Maar is hij nog te hoornhaven? Wat zeg je? Is hij nog te hoornhaven? Laat je een hollen net op het hakblok? Dat kan ik zo net beoordelen op deze afstand. Maar ik moet zeggen dat de hele communicatie was zo streamin is. Dat een rie hier heel kritisch hoe wijze zal. Nou, dat lijkt het me van de hand te lezen. Oké, Faber, dank voor jouw analyse. Ja. Aanstaan praten we over het project Talent Scholt Talent in Toppenhuizen. Ja, Elias, docent in de muziekindustrie. Heeft het melodietje herkend? Ik hoor er niet zoveel in. Niet? Nou, Maar hij doet zijn best hoor. dat is zeker. Het wie trouwens Sinterklaas kapoentje. Oh, Sinterklaas kapoentje. We komen er aanstaan nog weer op. Ja, maar kijk als jongen, hij is nog hier. Komt uit de naad en is razend populair in Mexico. Ik heb het dus over Elias Elgersma. Beter bekend onder de naam Yuko Yuko. Van het weekend is het te zien op het Explore the North Festival in Ljouwert. Ja, de meeste muzikanten, Elias, die worden eerst bekend in Nederland. En pas dan beziek je het eventueel over de grenzen heen. Maar daar is het doorsom. Ja. Razend wel. populair in Mexico. Ja, ongeveer toen ik 17 was of zo. Toen was ik wel bezig met opnemen, dat soort dingen. Ik plaatste toen wat op internet. En Een versje. Ja, de 2 liedjes. En al gauw vonden mensen uit Mexico dat interessant. Bloggers en zo. Maar waarom dan speciaal uit Mexico? Hoe is dat? Is dat puur toeval? Ja, ik weet niet. Dat moet wel toeval zijn. En daar leefde de muziekscene sowieso in een new wave, ethisch-achtige muziek best wel. Dat was wel een scene daar. Dus zo rolde dat wat. Ja, want eerlijk zijn, ik hier nog nooit van jet. Met permissie. Maar in Mexico ben je dus heel populair. Sinds een jaar posten Noisy, /Vice er iets over. Momenteel is 3 voor 12 wel met ons bezig. Maar in het begin was het inderdaad alleen Mexico. Ja. En heeft er überhaupt al een keer in Mexico geweest? Nee. Dat nog net. Nee. Dat komt nog. Die grote concerten in Mexico komen nog.
Wie weet. Wie weet, wie weet. Nou, we zijn razend populair, want hier lezen al je wel cassettebandjes. Dat kind is nog heel tijd, cassettebandjes, daar praten we aan verder over. Want dat is die maat, mooie naam, Jaap, de toetsenist. Want je hebt zelf een stukje spelen. Yes. Welk noemen, hoe je dat noemen? When a Crowd Smile. When a Crowd De Smile. nieuwe single. Succes! I would have been sad if my phone were dead. I fell in love through #fun. My baby pulled a gun. I would have been sad. I would have been mad if I could not adore your Skrillex haircut, hon. I never let you go. Dive in my afro, girl. You shut me out of fun. You shut me out of love. It hurts so bad, it's fine. 'Cause when I'll cry, I'll smile. Ja, mooi. Elias Elgersma. Is het een beetje muziek wat jou aanspreekt, Faber? Ja, toch? Ja. Ik jij een beetje de invloed, nou ik misschien Klaas Jan, uit de jaren 80. Ja, dat is, in die periode ben ik opgegroeid. Dus Ja, toch? Klopt dat, Elias? Ja, een beetje. Ben je een beetje beïnvloed door de jaren 80, die muziek? Ja, best wel. Hoe kind dat? Nou ja, je ouders hebben die cd's en die platen. Dus dan is het eerste wat je eigenlijk leert kennen is muziek uit nu. Van het huidige tijdperk en de jaren 80. En welke muziek dan specifiek uit de jaren 80? Madonna. Ik ben echt fan van Madonna. Ja, Die Get Into the Groove. Nee, best wel, ja. oké. Die wat funky. Ja, een beetje funky, ja. Ja. Want het is wel, het bloot natuurlijk een vreemd verhaal dat je dus heel populair bent in Mexico. En hier lezen dus al je cassettebandjes, want dan brengt ze dus uit op cassettebandjes. Waarom is dat? Want ze hebben toch in het internaat ook wel gewoon cd's? Ja, zeker. Alleen, ik weet niet, net als vinyl komt cassette best wel weer terug. Wanneer we in de Randstad spelen, verkopen we meer cassettes dan cd's. CD's raken uit en cassettes zijn hip, dus dan breng je die ook, is het veel goedkoper. Ik bedoel, je fabriceert een cassette voor €2 en je verkoopt hem voor €5. Dat is veel voordeliger dan bij een cd en zeker vinylplaten. Ja, had je ook nog een cassette recorder? Nou, ik geloof het net. Nee, hè? Ik geloof het net, nee. Nee. En dit weekend zie je hem spelen, maar die band Yuko op het Explore the North Festival. Is dat echt iets, weet je hem naar uitjoggen? Ja, daar hebben we zin in, vooral omdat de nieuwe EP uitkomt. En naast Explore the North spelen we morgen nog in Amsterdam in de nieuwe Anita. En zaterdagavond in Popron Amsterdam, in Studio K. Dus dat zijn 3 release shows in een weekend. Dus daar kijk ik wel naar uit. Nou, een heel soort nocht en willen daarbij. Begin verder, want het is een van de meest bijzondere VMBO-scholen van Nederland. De Maritieme Academie in Haas. Zowat alle leerlingen vinden na haar opleiding een baan in de skipveert. Joert, de laatste aflevering van het Riegen Squallen on Zee. Jongens. Beste mensen, ik wil nu dat het stil is. Het is nu klaar. Kevin, recht zitten. Oor dat maar uit. Ik ben Sietske Wijstra, 36 hier. Ik geef les in economie aan de Maritieme Academie Haas. Ik ben het onderwijs ingegaan omdat ik ben jongeren
begeleiden wil en motiveren wil en inspireren wil. Dus dat is voor mij zeker een extra dimensie om op een team te werken. Wifke. Kom eens. Kom eens. Kom. Vanaf mijn 10e rijd ik hinder. En ik heb nooit ambities gewoon om wedstrijden te rijden. Maar ik vind de boon met een hinder, dat vind ik heel interessant. Dat je met een heel oor wezen, dat je daar zo'n nauwe boon mee gaat kennen. Braaf. Ja. Super. Mijn leerlingen zijn net hinders, laten we dat even voorop stellen. Maar het is wel zo dat er een heel soort overeenkomsten binnen in de omgang of in de methodes. Eens had ik naar mijn hindersje en naar de baan, had een klas een het niet functioneert, of wat je er moeite mee hebben, het leidt hem nooit alleen nog aan de baan. Want die klas die functioneert anders ook wel bij een collega. Dus waarom zou die klas dan net bij mij functioneren? Waar laat ik het lezen? En dan is het ik naar jezelf zien. Ben ik consequent best in mijn regels? Of laat ik het hier en daar varen? Jouw structuur? Ben ik wel, snor naar mij, ik wel flexibel wezen? Inlevingsvermogen, echt hartstikke belangrijk. Je moet je verdiep je, ik verdiep je me in het hinder, maar ik verdiep je me ook in de baan. Wat houdt de baan bezig? En de relatie. In de relatie is nou, heel bij ons op een maritima is het heel belangrijk. Die baan die zitten daar 4 dagen in de week. Ja, dan is een relatie ook zo belangrijk dat die baan hun fijn vielen bij in de les. En dat ze hun veilig vielen. Ik vind het wel heftig van ze. Het is net niks. Ik bedoel, je bent 12 jaar en dan ga je 4 dagen van huis. En je bent met al je jongens samen. Je wil jezelf grut houden, of de meesten al. Viel je wollersrot. Ja, en dan ben je net bij je heid mem wanneer je net lekker viel. Het jet bij de opleiding vanzelfs, want ze moeten leren te leven in een Lietse gemeenschap. Dus ja, en op een Lietse oppervlakte. Dus ja, dat jet er wel bij. De Maritieme Academie in Haas. Ze kinderen bij de culturele haardstad jaloers op wijzen. Het meerskipsgevoel in Toppenhuizen. In het project Talent School Talent willen de dorpsinwoners inzet om haar een expertise oer te brengen op de squalbeen. En de spin in het web, dat is de nieuwe brede squal, het Harspit, die op 4 december openen wordt. Aan tafel Klaas-Jan Visser, directeur van het Harspit, squaldirecteur. Ja, dit is eigenlijk een beetje hoe de culturele haardstad het bedoeld heeft. Hè? Varen waar, maaien waar. Leren van elkaar. Leren van elkaar. De broekmaatje van elkaars talenten. Dat is de gedachte. Ja, want het project Talent School Talent. Kun je eens even uitlezen wat de achterliggende gedachte daarvan is? Nou, de achterliggende gedachte is dat wij op Squallen natuurlijk het reguliere programma hebben. Daar heb ik aandacht voor de orentalenten, zoals muziek, drama, techniek. Maar we merken dat we daar wel eens in te kwad zitten. En dat heeft te maken met het feit dat er steeds meer tijd naar rekken in een taal gaat. Maar dat je toch die orentalenten ik wil de nodige aandacht aanvallen en meer aandacht aanvallen. En wij hebben toch van, waarom de expertise net meer boetende doorziekje? Want we hebben hier een prachtige gemeenschap in Toppentwel. Er zitten een hele soort talenten in, soort verenigingen, organisaties. Ja, daar willen we graag een broek van maken. En daarmee de leefbaarheid bindt het warm. Ik dacht even grutje. Ja, zullen we even naar een voorbeeldje in? Want alle manjes, dan krijgt de groep 5 les van de plaatselijke muziekvereniging. Daar hebben we beelden van. Ja. Goedemorgen allemaal. Zit je nog wat talent tussen? Er zit heel veel talent tussen. De kinderen zijn echt hartstikke enthousiast. En nou ja, je hebt het wel gehoord. Het is gewoon geweldig wat ze doen, wat ze kunnen. Eerste ventiel. Nou, dat gaat hartstikke goed, jongens. Waar is het alweer op oefenen? Op Sinterklaas kapoentje. En net Savolle meer. Nou, leer eens jaren. Als je nou lang op oefenen, Jan? Jawel.
We gaan even vader Jacob doen, die kennen jullie allemaal, hè? En wat is dit voor instrument? Een bugel. Een bugel. En wat voor instrument is dat? Echt een bugel of is dat gewoon een trompet? Een cornet. Ja. Hier staat er wel eens Jette van Jet. Nee. Nee. En wil je hem nou letterlijk bij het muziekkorps? Misschien. Ja, ik weet het nog net. En de muziekvereniging, ja, die wil graag ook weer jeugd bij de club. En wie weet zijn er een paar enthousiaste kinderen die bij de vereniging willen. Ja, dat wie de muziekles oude mandje. Spreekt jou dit on, Faber? Wat vind je van dit initiatief? Ik vind het prachtig. Dan is een dwarsgemeenschap dat dit kind. En ja, dat je alcoor je talent nog spreken enzovoort en exploiteren. Dat vind ik fantastisch. Ja, want hoe is de respons eigenlijk uit het Warpwaai? Positief. En het moet echt toch een boost krijgen. Hè. We hebben huis aan huis een uitnodiging verstuurd van alle bewoners, niet alleen de verenigingen en organisaties, maar alle bewoners van wat kunnen je inbrengen. En daar krijgen we de eerste reacties al op. Ik kreeg juist een telefoontje van iemand die is dan van de stichting Oude Friese Tjerken. Is er best bij ons sluiten. En die zei, we willen graag in een naschoolse aanbod komen. Dat wij een excursie organiseren in het tjerkje van Uitwellingergeer. Daar kan dan de band komen. En dan mag de band op het orgel spelen. En dat is een stukje heemkunde. Dus dan koppelen we de geschiedenisles in het naschoolse aanbod. Een stukje verdieping. Ja, dat is mooi voor de band. En wat smiet het dan op voor het dorp? Voor het dorp is dat wij direct verzwaarden dat wij jong en oud in contact brengen. En ze komen met elkaar in contact, maar door dit soort zaken komen we misschien nog wat intiemer in contact en echt met elkaar in gesprek. En als je de leefbrief vergrutje willen voor een dorp, ik denk voor alle gemeenschap geldt, dan moet je jong en oud in contact brengen. En jong kan van oud leren, maar ik kan vice versa. Zo bijvoorbeeld wijze kennen dat iemand zei van, ik wil best een aantal banden schakellessen aan. Nou, we hebben het multifunctioneel centrum. We hebben iemand bijvoorbeeld die zei, ik wil graag breiles aan. Nou, is kwaliteit, dat ken ik. Maar dan zei ze de band bijvoorbeeld van, nou, als jou is breiles jou, dan wil wij je wel loemen leren. Ja, dus op die manier, dat je elkaar in dat het twee kanten op werkt. Ja. Werkt dat schaken, ben je er belangstelling voor? Het is nog net van de groen. We hebben wel, want we hebben binnen nu squallen, we hebben een aantal jaren zelf mijn talentencircuit bezig. Dat doen we als leerkracht zelf. Maar ook daar heb ik een type van het dorp. We hebben op dit moment een talentencircuit in de groep, of op squallen. De plaatselijke kapper, die houdt hairstylingles. De vogelwacht helpt mij vogelhokjes bouwen. Je hebt dan vooral heel veel biljetten, toch, in Toppenhuis? Je hebt 15 biljetverenigings. Ja, minimaal. Minimaal 15 biljetverenigings. In alleen nog Toppenhuis, het dorp van 1000 mensen. Ja, iets meer dan 1000, maar inderdaad. Sorry. Ja, nee, dat zal net als volle skillen. Maar ja, de biljetvereniging is inderdaad heel populair. Dus dat zal ik net lang worden, voordat als de eerste band direct al les krijgen in biljetten. Tuurlijk, en het hoeft niet altijd heel erg onderwijskundig of richt te wijzen. Het kan ik gewoon voor plezier wijzen. Maar het gaat om het geluk van de band. En dat willen wij op deze manier verdiepje. Ja, nou, hij is bijvoorbeeld... is vooral voor alle generaties. Want ik kan er om uitpraten, want ik ben les nog Tron Famke van zo'n hier van het Boertvaart. Echt wie? Ja. En zei dat meer hoe het Famke of hoe jou? Nou, het zou meer hoe het Famke. In dit geval wel. Want we hebben talenten meestal. Ja, maar we hebben een talent als Juco, of als Elias hier zit. Hoe zou hem dan bijvoorbeeld broeken in de les? Nou, ik denk dat het er bijna enorm aanspreekt, dat er een bepaalde muziekstijl binnengebracht wordt. En een stijl die zij misschien niet eens kennen. Want jaren 80 neemt wel een beetje. Dus ja, dat zal prachtig wezen. Op die manier zijn talent in de ware broeken keert. Het is jammer als je internaat wint. Ja, Skonde, Skonde. Wennen die weer internaat en net in Toppenhuis. Mijn basisschool leerde ook het huispit. Dus, oh ja, nou, toch nog een boor. Er is toch nog een boor. Ik dacht stage rond vroeger. Oh, ik nog, ja. Heren, Tiegetank voor je komst. Ons Safir morgen, dan is Binte Verzels weer. En dan omtekend voor de sport. On tafel dan onder oren algemeen directeur bij Cambuur Gerard van der Belt. Waar weet ontan hoe dan hek een hele gezellige jong. Dag. Hey!